Welkom bij deze nieuwe uitzending van de Cultuurketting. En ja, ik vind het superleuk, want ik heb iemand aan de andere kant van de lijn zitten die ik heel graag aan je wil voorstellen. En dat is Wilma Hollanders. Dag Wilma. Goedemorgen. Goedemorgen. Nou, mensen zullen vast denken, wie is Wilma dan? Dus ik laat het aan jou om je even voor te stellen. Wie ben je en wat doe je op het gebied van cultuur? Ik ben Wilma Hollanders en ik werk als medewerker educatie bij Philharmonie Zuid-Nederland. En dat is eigenlijk het professionele orkest van ons allemaal in Brabant en Limburg. Wauw, dat is echt fantastisch. Ik was zo blij toen ik hoorde dat ik jullie mocht interviewen. Want ja, vanuit Cultura zijn we ook altijd actief natuurlijk met de harmonieën, fanfares en dat soort. En mijn collega is helemaal into de orkesten, dus die zal zeker bij jullie langskomen. Hoe is het voor jou om in deze tijd te werken, Wilma? Ja, dat is heel raar, want eigenlijk zouden we op dit moment, in deze maanden, in de maand maart en april, en dadelijk ook nog in mei en juni, heel erg hard bezig zijn om naar scholen te gaan, met ensembleconcerten en in de grote zalen te spelen met het volledig symfonieorkest voor kinderen. En dat gaat nu allemaal niet door. Dus dat is heel vreemd, waar je hebt voorbereid op heel veel werk en heel leuk werk en het ontmoeten van heel veel kinderen, gaat dat nu gewoon niet door. En dat voelt heel leeg. Ja, kan ik me voorstellen. Het is zo dat alle theaterprogramma's zijn afgezegd natuurlijk. Hè. Tot nader orde ligt het allemaal stil. In ieder geval tot 1 juni. Maar voor deze sector geldt dat veel langer. Hè. Want je mist natuurlijk een heel stuk repetitietijd. Wat je straks weer moet gaan inhalen. Dus ook al zou je in augustus spelen, dan zal dat waarschijnlijk ook weer vertragen, toch? Nou, dat zal voor ons niet gelden, want we zijn natuurlijk een professioneel symfonieorkest. En de muzici die daarin spelen, die houden thuis echt wel hun skills hoog. Dus die zorgen er wel voor dat ze nog steeds kunnen spelen. En zo gauw als het orkest weer mag gaan spelen, dan kunnen ze ook direct weer beginnen met het oppakken van de programma's die we in voorbereiding hadden staan. Dus dat zal voor het orkest niet gelden, dat zal niet vertragen. Maar het is natuurlijk wel zo dat die dingen die we nu hebben moeten afzeggen vanwege corona, dat we die niet kunnen inhalen voor de scholen. En daar zijn heel veel scholen en heel veel kinderen nu even de dupe van. En dat is voor ons en voor onze muzici ook verschrikkelijk jammer, want ze doen het zo graag. Ze vinden het zo leuk om voor kinderen te spelen in zalen en op scholen. En dat kan nu even niet. Ja, precies. Wat is het doel van het symfonieorkest? Want ik hoor jou heel veel over kinderen spreken. Ja, ik werk natuurlijk op de afdeling educatie. Dus ons doel, samen met 4 andere collega's en een heleboel vrijwilligers, is om zoveel mogelijk kinderen kennis te laten maken met het symfonieorkest. En ze te laten genieten van het geluid van live gespeelde klassieke muziek in een grote zaal. Of gewoon in de speelzaal bij jou op school. Want dan komen we met baanmuzici naar de school en dan spelen ze daar een voorstelling voor je. Al dan niet met een verteller erbij of met een acteur erbij. Dan is het zo dichtbij je en dat is zo fijn om te horen. Zo'n bijzondere beleving voor kinderen. Maar wacht even, want ik dacht, het symfonieorkest is natuurlijk heel groot. Dat bestaat uit hoeveel mensen? Nou, dat kan bestaan uit wel 100 mensen. Maar als wij bijvoorbeeld naar Venray komen, naar het theater, naar de Schouwburg, dan spelen we dan met ongeveer 60 muzici voor de kinderen. Dat gaan we volgend schooljaar doen. Wauw. Met 60 muzici, nou dan heb je heel veel strijkers, dan heb je prachtige houtblazers, dwarsfluiten, klarinetten, hobo's, fagotten, van alles en nog wat bij elkaar. Dan heb je een mooie koper heb je bij elkaar. Het klinkt prachtig in die zaal. En als je dan zit in zo'n pluche stoel als kind, kun je je voorstellen, lekker zacht, op je eigen plekje in een hele grote stoel. En je mag dan luisteren naar live gespeelde muziek. Dat is heel erg bijzonder. Dat is een enorme beleving voor kinderen en dat gunnen we iedereen. Ja, ik kan me voorstellen dat vooral als je zo jong en zo klein bent, dat het als één grote golf over je heen komt. Het lijkt me een mooie gewaarwording. Wat ik zo mooi vind, wat ik je hoor zeggen, is dat jullie dus 100 man, dat kan. Kleiner, dat kan. Daar passen jullie, het ligt aan het programma, de bezetting.
Maar nog kleiner kan dus ook. Jullie gaan zelfs gewoon naar de basisscholen om daar met een heel klein gezelschap van enkele personen toch die kinderen te laten kennismaken met een stukje klassieke muziek. Ja, en dan komen er 4 muzici uit het orkest komen naar de school en die hebben samen met een verteller of met een acteur hebben ze een voorstelling gemaakt. Zelf, hè? Zelf gemaakt. En die komen ze dan spelen op de scholen, gewoon bij jou in de speelzaal of in de centrale hal of in een andere ruimte waar je met school en met kinderen makkelijk naar een voorstelling toe kunt gaan. Dat is echt super dichtbij. Dan staat er ineens een hoboïst naast je en die begint te spelen. Of je schrikt van de horen die ineens achter je staat. Dat is echt zo'n bijzondere beleving voor kinderen. En dan komen de emoties, die muziek natuurlijk, wat muziek enorm kan uitdrukken, komen heel erg bij je binnen. Dat is werkelijk fantastisch voor kinderen. Zo'n beleving. Prachtig, mooi om te horen. En fijn dat jullie zoeken naar zoveel creatieve manieren om kinderen toch kennis te laten maken met alle facetten wat kunst en cultuur te bieden heeft op deze manier. Ja, ik ben heel benieuwd wat jullie deze keer bedacht hebben, maar dat gaan we zo meteen zien. Ik wil de kijker thuis alvast bedanken voor het kijken naar deze cultuurketting en heel graag zie ik jullie de volgende keer weer, want ja, dan hebben we net als nu weer een bijzondere gast uit het gebied van kunst en cultuur voor je. En dan wil ik jou heel graag vragen om jullie filmpje, wat door jullie ingezonden is, aan te kondigen voor Venray. Dat doe ik graag. Jullie gaan nu kijken naar een kort filmpje uit de voorstelling Broer. En Broer gaan we volgend jaar op 1 juni spelen in de Schouwburg in Venray voor alle kinderen. En jullie moeten echt allemaal komen hoor. Alle kinderen van groepen 5 en 6 en misschien nog een enkel kind uit groep 7. Want je moet meedoen, want het is echt een meedoenvoorstelling. En zonder kinderen gaat het niks worden, dus help je mee. Hey, ik ben Tim en ik ga een feest geven. Ja, een surprise party voor mijn broer. Hij weet helemaal van niks, het is helemaal geheim. En ja, jullie zijn mijn gasten straks. Ik heb iets geweldigs geregeld, namelijk een orkest voor de muziek met meer dan 50 muzici. Ja, een dirigent. En als het nou allemaal lukt, 50 muzici en meer dan 100 kinderen erbij, dan wordt het echt een geweldige dag. Dus helpen jullie mee? We hebben een B. We hebben een E. We hebben een L. En we hebben een kom. Huh? W-E-L, kom. Welkom. W-E-L, kom. Welkom. W-E-L, kom. Jullie, welkom. W-E-L, kom. Welkom. Ja, deze dag is het eindelijk feest. Ik word gewoon heel erg blij van de muziek. Is die donkere tijd zonder jou? Omdat ik hou van muziek.